from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Een nieuwe week van de zomer van ZVL. Die beginnen we deze maandag vanuit Vogelwaarde. Een dorp dat eigenlijk nog niet zo heel lang bestaat. Het is namelijk ontstaan in de jaren 70 uit een fusie tussen Stoppeldijk en Boskapelle. En iemand dus die daar heel veel over kan vertellen en dat ook bewust heeft meegemaakt, is Arie Sponselee. Hij zat vroeger in de raad en vertelt ons meer over de tijd van vroeger. Eerst was de kale vlakte tussen twee dorpen. En dat is helemaal volgebouwd, vooral dankzij de sportvelden tussen die twee dorpen. Dat was een hele vooruitgang. Ja, is het volgens u dan wel een positieve of een negatieve ontwikkeling geweest? Bijvoorbeeld die fusie tussen die twee dorpen? Op zich een positieve ontwikkeling. En natuurlijk ook negatieve dingen, zoals dingen die verdwijnen, cafés, maar ook dingen die blijven, zoals de verenigingen. En we laten het verleden nu achter ons en we gaan even naar het heden. We praten namelijk met voorzitter van de dorpsraad uit Vogelwaarde, Katie Maas. Zij vertelt ons meer over de huidige leefbaarheid in Vogelwaarde. Dat zou iets beter kunnen, hoewel we wonen hier prachtig, mooi groen en gezellig, veel sport en allerlei faciliteiten. Maar we hebben wel eens wat overlast en daar komt een buurtwerker voor. Dus ik heb er alle vertrouwen in dat we weer naar een heel mooi leefbaar dorp gaan. We hebben een hele mooie winkel, we hebben sportfaciliteiten, we hebben een kapper, misschien nog wel wat bedrijven. Dus prima. Ja, en dat Vogelwaarde nog steeds hartstikke bruisend is, dat bewijst Mariska Urbanus wel. Zij is namelijk 3 jaar geleden vanuit de Hoekse Waard verhuisd naar hier. Tijd om eens te vragen waarom ze die keuze heeft gemaakt. Nou, wij hadden op een gegeven moment bedacht van in de Hoekse Waard willen wij niet meer oud worden. Dat werd ons te druk. En wij komen op zo'n leeftijd, dan wil je het wat rustiger aan gaan doen. En wij dachten, als je dan de Hoekse Waard weggaat, dan moet je ook meteen... Nou, ver weg is een groot woord, maar dan wil je er niet naast gaan wonen, zeg maar. Dus wij hadden een lijstje gemaakt met onze woonwensen. Toen hadden wij bedacht, België is misschien ook wel een leuk idee. Totdat een vriend in Antwerpen tegen ons zei van, goh, ga eens in Zeeuws-Vlaanderen kijken. En als je dan de oostkant van Zeeuws-Vlaanderen pakt, dan heb je het Bourgondische van België. En dan heb je het Zeeuwse en dat past perfect bij jullie. Hoe is het nou om in Vogelwaarde te wonen? Heerlijk. Ja, ik kan het maar met 1 woord samenvatten. Het is heerlijk. Ja, vorige week kwamen we erachter dat het aan de topografische kennis van de Zeeuws-Vlamingen nog wel wat schort. Dus tijd om met deze kaart nu in de nieuwe week eens te kijken of het hier in Vogelwaarde wel goed gaat. Kunt u mij aanwijzen waar Vogelwaarde ligt? Hier ergens, denk ik. Morgen zijn we in Ede. Dat ligt helemaal aan de kust. Deze of deze? Ja, die onderste is het. De onderste, ja. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Over and over. Voor de zomer van ZVL ben ik vandaag in Ede. Ik sta hier op het dorpsplein en hier onder mij liep vroeger de rivier de E, waar uiteraard het dorp naar vernoemd is. Wie er alles over weet is Ronald de Krook. Ja, Ronald, dit was vroeger dus water. Ja, je hebt je geschiedenisles goed geleerd. Dank je. Ja, Ede, voorheen Igenote, was een gehuchtje. En in de tijd van Maurits, rond 1604, zijn hier de eerste huizen ontstaan. Ja. En hier liep het riviertje de E. En zo is dat ook verbasterd naar Die. Je kent ook het volkslied. Zeker, zeker. Van Die tot Fontenesse. Dus rivier de E, dat is verbasterd naar hier in de volksmond Die. Ja, jij bent natuurlijk voorzitter van de dorpsraad, dus dit zijn wel kennis die erbij hoort, hè? Ja, natuurlijk. Dat is, dat hoort zodat je iets weet van je geschiedenis van je dorp. 'Cause I don't know when the morning dawns again. We're floating in the... Ja, ik sta hier voor het schoolgebouw in Ede. We gaan praten met een man die heel lang directeur is geweest van deze school. We gaan het alleen niet zo heel veel over de school hebben, met name om de oorsprong van zijn naam. Die achternaam dat was niet zo'n probleem, Stalens, want mijn vader heet toevallig ook zo. Dus dat was snel opgelost, maar die voornaam dat was wel een probleem. Er werden allerlei voorstellen gedaan, maar er markeerde overal wel wat aan.
Tot op een gegeven moment mijn vader de knoop heeft doorgehakt. Hij zegt, die kleinnier, ik ben nou nog niet groot, maar toen was ik nog veel kleiner natuurlijk. Die kleinnier die is geboren zo'n paar honderd meter van de grens met Vlaanderen. Dat wordt er een die wil friet. Had hij daar gelijk in? Vandaar mijn voornaam. En hij heeft inderdaad gelijk gehad, maar ik vind het heerlijk. We gaan de topografische kennis van de inwoners van Ede weer eens testen, want weten ze eigenlijk wel waar dat ligt. Ga je mee? Ja, natuurlijk. Leuk. Waar ligt Ede? Nee, je zit er wel heel ver vandaan hoor. Je hebt nog 1 poging. Ja, hierheen. Hebben we het goed? Nee, het is deze. Nee, het is wel deze. Nee, het is wel deze. Maar Morgen zijn wij in Ossenisse. Weet je dat ook te liggen? Maar nee. Nee? ja, liggen? Ossenisse, ja. Wel eens. Ongeveer. Hier ergens. Het is wel aan die kant, maar iets hoger. Ja, mevrouw, weet u ook waar Ede ligt? Ik denk het wel, ja. Ja, kunt u het eens aanwijzen op de kaart? Ja, anders heb je de korte Ronald, ga moet mij halen. Oh, dit is vals spelen, hè? Ja, gaan spelen. Oh, ja, maar ja, goed, ja. Daar staat zo weinig op. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Ja, we staan hier voor het gemeenschapscentrum Hof te Nesse. En dat is in Ossenisse. En daar zijn we ook neergestreken met Omroep ZVL. En Ossenisse, dat komt van Nisse, dat is landtong. En daar liepen wel eens ossen rond. Nou, dan krijg je Ossenisse. Ja, zo is het. En ik ga nu verder praten met Annemiek Hamelink. Zij is lid van de dorpsraad en die hebben allerlei fantastische initiatieven. Jullie zijn bezig met een heel interessant project, namelijk energietransitie. Wat houdt dat in het kort? We zijn al een 1,5 jaar bezig om uit te zoeken hoeveel energie we hier opwekken en verbruiken. En hoe we dat dan in de toekomst kunnen gaan delen. Dus we willen echt een energiegemeenschap gaan vormen. En je bent daarnaast ook kunstenaar, hè? Klopt dat? Ja, dat klopt. Ik werk uitsluitend in porselein. En ik maak daarin van alles. Van sieraden, verlichting tot gebruiksgoed. Ik heb al in het Keramiekmuseum in Taiwan mijn werk gehad. En ook in verschillende galeries in Amerika. Dus zo reist mijn werk heel ver. En een van de andere mooie toppers hier in Ossenisse, dat is muziekcafé Het Schalemaai. En ik ga praten met de eigenaar ervan, Lenno Spaans. Van klassiek tot jazz en metal, alle soorten muziek worden hier gespeeld. Ja. De mensen zijn allemaal welkom, laat ik zo zeggen. Als ze willen of niet, maar bedoel. En het zit altijd vol in het weekend? Over het algemeen wel. In de winter zeker. In de zomer is het natuurlijk wat minder, omdat heel veel te doen is. Maar over het algemeen zit het vrij vol. We zijn hier in Ossenisse en we gaan ook weer de topografische kennis van de mensen testen. Wij zijn benieuwd of ze weten waar ze wonen. Kunt u Ossenisse aanwijzen op de kaart? In 1 keer goed. Ossenisse. Dat zou ik hier situeren. In 1 keer goed. Morgen gaan we naar IJsendijken. Waar ligt dat? Dus voor mij eigenlijk 1 blur. Het westen. Hier of daar, maar dan gok ik hier. Dan is het 1 stapje verder. Helemaal goed. Dat was IJsendijken. Maar. Eentje verder. Deze. U bent aardig van de kaart. Heel mooi. Oh ja, topografie is mijn hobby. Ja, wat zou Zeeuws-Vlaanderen nou eigenlijk zijn zonder deze Westerschelde hier achter mij? En alle natuur die daar ook in zit. En daar ga ik over praten met Jim van Belzen. Jim, jij bent estuarien-ecoloog, heet dat, hè? Ja, dat klopt. Dat is de ecologie van brakwatergetijden natuur. En dat is eigenlijk waar we hier zo staan. Dit is waar de Noordzee met het getij samenkomt met de rivier vanaf Antwerpen. En dat water mengt. En dat is brakwatergetijden. En je hebt hier zo een aantal strekdammen hebben ze hier neergelegd. Met het idee om de natuur een boost te geven. Ja, wat je tussen die strekdammen daar ziet, is er is een laag slip afgezet. En in dat slip daar zit allemaal bodemleven. En daar kunnen de vogels weer een voedsel bij elkaar zoeken. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over.
Now you're falling back in, that morning dawns again. Feels like a long lost friend. The sun burns my eyes, but I don't mind as long I'm not dreaming. 'Cause I don't know when the morning dawns again. Floating in the water when you touch my hand. My eyes are wide open, I see you on the bed. You're breathing and breathing. I hope I'm not dreaming. 'Cause every time you grab my hand, I'm pulling. I'm holding on to nothing, and you're falling back in that morning dawn. The sun burns my eyes, but I don't mind as long I'm not dreaming. 'Cause I don't know when the morning dawns again. Then morning dawns again. Feels like a long lost friend. The sun burns my eyes, but I don't mind as long I'm not dreaming. Then morning dawns again. Feels like a long lost friend. The sun burns my eyes. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Over and over. Een nieuwe aflevering van de Zomer van ZVL en vandaag zijn we in Cadzand. Een plek die in de zomer wordt overspoeld door toeristen. En dat merk je ook op dit kruispunt, want dit is de enige weg eigenlijk naar Cadzandbad toe. Dus ben je toerist, ben je toevallig inwoner daar, moet je over deze weg. Een hele drukke weg dus. En een van de bedrijven die aan deze weg ligt, waar vandaag onze mobiele studio staat, is Petra's Finest, de chocoladefabriek van Cadzand. Tijd om binnen een kijkje te gaan nemen. Dus hier ligt heel veel chocola opgeslagen. Ja, dat is 2 tanks van 8000 liter. En die komen ze hier lossen met een grote tank. Er wordt gewoon vloeibare chocolade wordt er gelost. Nu zitten we hier naar die machine te kijken en dan komen er eigenlijk al kerstbomen uit. Ja, dat klopt. Die zijn voor Amerika, want als we dat nu niet doen, dan moeten we varen. Dus die moeten begin augustus ook al weg. Want anders zijn ze niet op tijd om in de winkels te leggen daar. Ja, want jullie exporteren ook veel naar Amerika dus. Ja. Amerika, eigenlijk wereldwijd. Alle landen, Denemarken, Noorwegen, Duitsland, wat hebben we nog allemaal? Italië, Frankrijk, ja, noem maar op. Petra, wat doen we nou met de overgebleven chocola? Lekker opeten. Ja, en een van de kenmerkende plekken hier in Cadzand, eigenlijk als je gelijk al binnenkomt rijden, is de molen hier zo. Tijd om eens een kijkje te gaan nemen en te praten met Sjaak Herman, de molenaar. Wat er nou zo leuk aan molenaar zijn? Ja, dat ambacht, bedrijf van het ambacht. Een heel oude machine. Er staan al 2000 jaar molens. Ja, om dat nog te kunnen doen. Nederland is met molens groot geworden. We zeggen altijd dat in Engeland de eerste industriële revolutie plaatsvond, maar dat is niet waar. Dat was in Nederland, aan Noord-Holland, de Zaanstreek, heel Nederland.
Ja, en uiteraard gaan we ook hier in Cadzand de topografische kennis testen. En misschien pakken we nog wel een toerist mee, hè Franklin? Ja, ik moet zeggen, met al die uitzendingen heb ik eigenlijk mijn topografische kennis ook al uitgebreid. Want ik ben wel al dorpen tegengekomen waarvan ik het ook niet precies wist. Dus met z'n allen leren we er wel iets van natuurlijk. Hè. Kun je me aanwijzen waar Cadzand ligt? Ik vermoed dat Cadzand hier ongeveer ligt. We moeten nog een klein stukje meer naar het westen. Zo? Daar dan? Nog meer? Nog meer? Nog meer? Nog meer? Nog meer? Juist. Ja, zo. Aanstaande maandag zijn wij in Terholen. Oh la la, Terholen. Geen idee, nooit van gehoord. Oei. Weet je dat? Hier aan Bodier liggen. Dat klopt helemaal. Ja, dit was alweer week 2 van de zomer van ZVL en hij is voorbij gevlogen. En wat voor week was het, hè, Annemarie? Ja, het ging eigenlijk alle kanten op. We hebben binnen gezeten vanwege het winderige, koude weer. En vandaag zitten we hier gewoon in zee. Zonnetje erbij. Kan niet beter. Er zijn slechtere plekken om te zitten. Dit was week 2 van de zomer van ZVL. Volgende week zijn we terug. Fijn weekend. En dan vanuit Terholen.